Welkom bij weer een nieuwe aflevering van 10 keer thuis. In mijn speurtocht naar de mooiste huizen uit de regio belandde ik in Gietjerk. En hier in Gietjerk staat ten eerste dit fantastische huis, maar ook met dit bijzondere hek ervoor. En toen ik dat hek zag, toen dacht ik, het kan eigenlijk niet anders dan dat hier hele interessante mensen wonen. Ik zie staan Verwondering, Limburg, Friesland, Uitzicht, Bouwen, Reizen. Ik denk dat dit heel veel zegt over de bewoners en ik zou ze eigenlijk dolgraag willen ontmoeten. Kom mee. Hallo. Ja, ik ben Ine. Leuk, hoi. Ik ben Simon. Hallo Simon. Welkom. Dank jullie wel. Ik kwam langs het hek en ik dacht letterlijk, wat zit hier achter dit hek? Welke mensen wonen hier? Vertel eens, wie zijn jullie? Wij zijn Simon en Ine en wij wonen hier sinds 2007 in een huis op een hele mooie plek, vinden wij. En die mooie plek verdiende ook een heel mooi huis. Dus dat huis hebben wij laten ontwerpen door een architect. En we hebben met die architect en een binnenhuisarchitect hebben wij samengewerkt om dit totaal zo te krijgen als het nu is. En daaraan toegevoegd hebben wij nog een kunstenaar die een hek voor ons ontworpen heeft. Maar daar komen we misschien dadelijk wel over, als Simon ook nog aan het woord is geweest. Leuk. Simon, waar kom je vandaan? Ik kom uit Kolm. Simon van Kolm was een bekende naam in de 70er jaren, was een filmcriticus. Oh. Maar wij wonen, zoals Ine zegt, hier 2007. Wij gingen beide de richting pensionado op, hadden tijd om een mooi project op te pakken. Kregen de kans om hier een unieke plek te kopen. En wat Ine al zei, dat vraagt om een apart huis. En daar hebben we veel tijd en energie in gestoken om dat te ontwikkelen. En omdat het ook eigenlijk wel in onze hobby ligt om op zo'n plek bezig te zijn. Het is een hele leuke buurt en ja, daar wonen we nu. Ja, maar hoe kom je nou terecht op een plek als Gietjerk? Want jullie woonden hiervoor ergens anders. Wij woonden hiervoor in Leeuwarden. En ik heb jarenlang met een vriendin gehad waarmee ik onder andere in het bestuur gezeten heb. En die vriendin die woonde hier. Die woonde hiernaast. Oh. En die heeft ons erop gewezen dat hier een huis verkocht zou worden. Dat wil zeggen een stuk grond met een oude boerderij. Want meer was het eigenlijk niet. En ze wist dat wij daar interesse in hadden. En via die vriendin is het eigenlijk het hele balletje aan het rollen geraakt. Ja. Die vriendin hebben wij jarenlang een hele goede buurvrouw aan gehad, maar die leeft inmiddels jammer genoeg niet meer. Ja. En wat maakt dit huis nou zo bijzonder? Dit huis is ontworpen voor deze plek en het hoort hier ook echt thuis. De architect heeft een huis willen ontwerpen wat in deze omgeving past en daarom gekozen voor een huis wat onder een rieten kap zit en wat gebouwd is op 5 spanten. En die 5 spanten die dragen eigenlijk het hele huis. En de binnenindeling die is vrij en die hebben we ook zo vrij mogelijk ingevuld. Wat leuk. Nog even over dat hek aan de voorkant, want daar stonden allemaal mooie woorden in. Wie heeft het gemaakt en wat was het idee erachter? Het hek is gemaakt door de kunstenaar Henk Rusman. En die heeft toch gevonden dat wij daar zelf ook een bijdrage aan moesten leveren. En die heeft ons min of meer opgezadeld met de opdracht om de tekst te maken. Nou, daar hebben wij lang over nagedacht, maar uiteindelijk in 1 weekend hebben wij besloten dat het zo moest als het nu is. Nee. Het zijn woorden die iets met elkaar te maken hebben, die aansluitend geschreven zijn. En in elk hek staat een Fries woord. En het hek begint met het woord verwondering.
Ja. En verwondering is eigenlijk een gevoel wat wij nog dagelijks hier hebben. En heeft ook te maken met het feit dat wij het heel bijzonder vinden dat wij hier mogen wonen. Ik wil me eigenlijk nog wel meer laten verwonderen. Waar zullen we naartoe? Nou, dan gaan we in de tuin en dan zal ik je die gezichtspunten die wij dan onderdeel van onze verwondering ervaren laten zien. Heel leuk. Wauw. Oeh. Prachtig. Wat een plek. Oh, je kijkt helemaal naar Leeuwarden, hè? Ja, dit is echt Geweldig. het hele wielengebied, Natura 2000, met al zijn vogels, zijn beestjes, de reeën en ja, de stad. Het is gewoon jullie achtertuin. De jaarwisseling is de mooiste plek om naar het vuurwerk te kijken, dat is hier. Geweldig. Ik begrijp helemaal wat jullie bedoelen. Het is ongelooflijk, wat een mooie plek. Was dit al zo? Hebben jullie het zelf aangelegd? Wat moet ik me erbij voorstellen? Ja, nou, wij troffen hier een gebied van 2,5 hectare, wat voor een groot deel weiland was en een vervallen boerderij. De boerderij moest gesloopt. En daar hebben we dit huis kunnen bouwen en dan zie je de ruimte die je hebt. De vijver ooit was er een vijver, maar was nu weiland geworden en wij hadden grond nodig, konden daar prima gebruik van maken. Je hebt dan een vijver, dat vonden wij een plus, en je hebt de grond die je nodig hebt om de ruimte om het huis mee te vullen. Ja, want hier komt heel wat grond uit, neem ik aan. Maar waarvoor heb je dat gebruikt? Nou, dat hebben we gebruikt omdat de delen van het huis eigenlijk boven de grond gingen zweven als we niet hadden aangevuld. En we hebben een dijk rond het huis gelegd om daarmee wat privacy te creëren en windschut, zoals je nu ook merkt. Ja, slim. Ja. Zelf bedacht. Interactie met onze tuinadviseur. Perfect. Ja, zo zie je maar hoe belangrijk het is om ook de juiste mensen om je heen te verzamelen. Dat is inderdaad zo. En die van Lieverlee is dat zo aangevuld. En, we zijn met die architect begonnen. En toen een binnenhuisarchitect en toen een tuinadviseur. Er kwamen steeds meer mensen bij. Jawel, en die hoorden eigenlijk allemaal wel bij onze vriendenkring of kennissenkring. En nou, die waren ook enthousiast om een bijdrage te leveren. En dan, als je dan ook nog merkt dat ze onderling goed kunnen communiceren, ja, dan krijg je iets waar samenhang in zit. En zo voelen we dat ook. Ja. Wat we hier nu kunnen zien is onze eerste steen, maar die is van hout. Want dat is deze boom. Deze boom stond in het bouwvlak van het huis. En moest dus verwijderd worden voor de bouw. En omdat er een grote kraan kwam die de keldergrond ging uitgraven, heb ik die kraanmachinist 's morgens om 7 uur gevraagd, zou je die boom uit kunnen graven en hiervoor neerzetten? En dat wou hij wel. Nou, dat is leuk. En de boom heeft het heel goed gedaan en is nu voor ons eigenlijk het symbool van de eerste steen. De eerste steen. Want andere stenen hebben we niet in dit huis. Heel erg leuk. Nee, inderdaad helemaal geen stenen. Ik weet al best wel veel over jullie huis en over de tuin. Maar ik ben nog heel erg benieuwd naar jullie en jullie hobby's en passies. Wat weet ik nog niet van jullie? Nou, ik heb je net verteld van de boom. Om die boom te kunnen verplaatsen moest er gegraven worden. Dus we hebben ook een kelder onder het huis. Ja. En in die kelder, daar zit toch wel iets van onze hobby's. Dus het is leuk om daar even te gaan kijken. Jeetje, Mina. Ja. Wauw, Simon. Hoe is dit zo gekomen? Nou, dan moet ik je eigenlijk laten zien, dat komt door dit haasje. Dat is voor mij de trigger geweest om deze auto te willen hebben. Vertel. Omdat dit afkomstig is van mijn grootvader, die in 1950 al overleden is. Die vroeger ooit veel met auto's had, zelf een garagebedrijf voor de oorlog. En die heeft dit mij gegeven zonder dat ik wist waar het vandaan kwam. En ik heb later kunnen uitvinden dat dit haasje hoort bij een Alvis uit 1920 en 2030. En deze auto heb ik gevonden en die
had al een haasje en daar moet je een auto bij hebben. En zijn er veel van dit soort auto's? Er zijn wel meer Alwissen, want daar staat er ook nog een. Maar er is er maar één andere naast deze van dit type. Met het haasje. Met het haasje. En Ine, heb jij ook hobby's? Jazeker heb ik hobby's. Te veel om op te noemen zou ik bijna zeggen. Oké. Maar er is er eentje die misschien wel aansluit bij de hobby van Simon. Want ik heb ooit een haas van klei gemaakt. En die staat nog steeds te pronken, zal ik maar zeggen. En dat is de haas die hij dus van zijn opa heeft gekregen. Alleen heb ik daar een grutte van gemaakt. Dus ik heb hem vergroot. Ja. En wat heb ik nog meer voor hobby's? Ja, ik vind het heel erg leuk om te koken. En ik vind het heel erg leuk om naar kunst te gaan, op reis te gaan. En op die reizen, dan verzamel ik ook nog alfabetten. Oh ja? Dus uit alle landen waar wij geweest zijn. En soms heb ik ze ook wel eens uit landen gekregen waar ik nog niet geweest ben. En dan hebben anderen ze mij cadeau gedaan. Een alfabet. En er zijn heel bijzondere alfabetten. Wat leuk. Ja. Hartstikke leuk. Wat is het meest bijzondere alfabet? Nou, ja, dan kan ik natuurlijk zeggen het AB van een Boukje. Dat is het Friese alfabet. Oh, ja. Maar ik kan zo eigenlijk geen verzinnen. Wacht even, ik heb er toevallig pas geleden een in handen gehad. En dat heet de A van afvalsok. En dat is een alfabet wat gemaakt is door iemand en wat je ook kunt uitvouwen. Oké. Ja, dat kan ik verder niet zo uitleggen hoe dat precies in elkaar zit. Maar Nou, hartstikke was leuk. Ik vond het ontzettend interessant om met jullie kennis te mogen maken en om jullie plek te mogen leren kennen. Verwonderd ben ik ook. En niet alleen door het huis en de tuin, maar zeker ook door de auto's. Heel erg bedankt voor jullie gastvrijheid. graag gedaan. En volgende Elfstedentocht sta ik langs de kant om te zwaaien. Nou, wij zijn benieuwd. We zullen terugzwaaien. Leuk.